Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Peter Brouwers, Caravan en Camperservice. Aan tafel heeft plaatsgenomen de fractievoorzitter van GroenLinks in het vorige college, Wim Maassen. Wim, heel hartelijk welkom in onze uitzending. Wij gaan het samen hebben over Stichting Leergeld. Dat klopt, dank voor de uitnodiging. En ik vind het heel fijn en ik denk ook dat het heel erg noodzakelijk is dat we hier aandacht aan geven, omdat we mogelijk ook door jullie uitzending nog meer kinderen die in een hele lastige situatie komen en hun ouders daarbij kunnen helpen. Ja, kun je in een nutshell uitleggen wat is Stichting Leergeld en wat doen ze precies? Ja, Stichting Leergeld, dat is een bestuur en een groot aantal vrijwilligers, een stuk of 10, die in de gemeente Roermond en Roerdalen ervoor zorgt dat kinderen die opgroeien bij gezinnen, bij ouders die de middelen niet hebben, toch deel kunnen nemen aan de maatschappij. Dat klinkt heel algemeen, maar dat betekent aan sport, sportverenigingen, sportclubs, aan lessen zoals dans en dergelijke, muziek, schoolzwemmen deel kunnen nemen, een verjaardag kunnen vieren en ook een cadeautje mee kunnen brengen. Nou, zo kan ik nog een hele rits aan zaken opnoemen waar we voor zorgen dat de kinderen mee kunnen blijven doen. Want juist die kinderen die in een achterstandssituatie zitten en ouders die met ledenogen zien dat ze hun kinderen niet kunnen laten deelnemen, die kunnen wij helpen. Nou, Stichting Leergeld, waar je nu mee praat, ik ben sinds dat ik gestopt ben met de politiek voorzitter, overgenomen van Peter de Boer, die voorzitter was en prima werk heeft verricht. Wij doen het voor Roerdalen en Roermond, maar er zijn ook stichtingen Leergeld van Maarschouw, Leudal. Dus eigenlijk heeft iedere gemeente wel een dergelijke stichting. Dus als er mensen zijn buiten Roermond, dan kunnen die bij hun lokale Stichting Leergeld ook terecht. Duidelijk. Wim, hoeveel kinderen of ja, hoeveel kinderen kunnen jullie helpen? Ja, nou, dat is best toegenomen. 2 jaar geleden grofweg 750 kinderen die we hebben kunnen helpen, soms met meerdere zaken. Dat kan bijvoorbeeld ook zijn een fiets die ze nodig hebben waar de middelen er niet voor zijn. En wij hebben verwacht dat we voor 2023 dat we 900 kinderen kunnen gaan helpen. En die verhoging zit erin, met name ook, waar ook de vorige sprekers over hebben gehad, dat we natuurlijk zien dat de problematiek, de armoedeproblematiek, nu ook bij groepen terechtkomt. Wat zeg maar even niet altijd het geval is geweest. Je ziet ZZP'ers, mensen met kleine baantjes of ouders met banen met minimumloon. Die op dat moment ook, vooral natuurlijk door de gestegen prijzen, dat die niet meer in staat zijn om de kinderen deel te laten nemen. En die kunnen bij ons terecht. Ja. En wat het goede nieuws is in deze barre tijd dan, is dat wij het initiatief hebben genomen om de norm, want we hebben wel een inkomstennorm, die was 120% van de bijstand, van de bijstandsnorm, die hebben wij opgehoogd tot 130%. Om ervoor te zorgen dat ook de mensen die net tegen het randje aan zitten ook kunnen helpen. En dan hanteren we ook nog de menselijke maat bij. Dus eigenlijk is mijn oproep, als je voor je kind niet in staat bent om de contributie te betalen, om deel te laten nemen aan bijvoorbeeld de cursussen bij de ACI of anderszins, meld je bij ons als je mensen in je omgeving kent die in deze problematiek zit, of als je toevallig penningmeester of voorzitter bent van zo'n sportvereniging, je ziet dat kinderen afhaken, vraag even door en stuur ze naar ons toe, want dan kunnen ze mee blijven doen. Wij vinden het heel erg belangrijk dat kinderen niet langs de zijlijn komen te staan. Wim, dat kost natuurlijk een hele bak met geld. Hoe komen jullie aan de middelen? Wij hebben de middelen voor het belangrijkste gedeelte, krijgen wij die van de gemeenten, dus Roerdalen en Roermond betaald. Wij krijgen ook nog middelen uit andere fondsen. De provincie doet een klein stukje. Er zijn ook een aantal stichtingen. We hebben Stichting Vrienden Leergeld die ook hun middelen daarvoor beschikbaar stelden. En gelukkig zijn er ook heel veel initiatieven, zoals het Drakenbootfestival, wat onlangs
is geweest. Of ik noem maar wat, er is een bij de golfclub in Herkenbosch wordt voor goede doelen geld verzameld. Nou, het is hartstikke mooi als ook bij dat soort activiteiten aan de Stichting Leergeld wordt gedacht. En zo halen wij dus ook sponsorgelden binnen. Wat ik heel erg fijn vind, is ook toen wij dachten van nou, wij willen de norm gaan ophogen om meer kinderen te helpen. Toen heb ik ook nieuw in de functie een rondje gemaakt. En dan merk je dat echt iedereen bereid is om ook de steun te geven. Dat geldt dus ook voor de gemeente waar ik dan ook dankbaar voor ben. En er zijn ook nog allerlei fondsen en stichtingen die daar ook nog achter de schermen allemaal meewerken. Ook de scholen bijvoorbeeld die daaraan bij willen dragen. Vincentius Vereniging die meehelpt. Nou, je ziet echt dat iedereen zijn best doet om ervoor te zorgen dat de kinderen mee kunnen blijven doen. Vele kleintjes maken iets groots, Wim. Zo is het. Zo is het. Die 900 die jullie nu gaan helpen, zie jij dat dat nog groter wordt? Ja, dat zou kunnen. We hebben net als de gemeente ook een begroting gemaakt. En een groei van 150 kinderen in 2 jaar tijd is natuurlijk al behoorlijk. Maar ook met het bestuur hebben we afgesproken dat voor ons leidend is dat we alle kinderen die daarvoor in aanmerking komen, dat we die willen helpen. En dan is het onze taak en ook mijn taak om te zorgen dat daar de middelen bij komen. Dus mocht het voor het komend jaar er nog meer kinderen geholpen moeten worden, dan laten wij die niet in de kou staan. Jullie hebben maar reserves? Nee, we hebben geen grote reserves dan de hoogst noodzakelijke. Maar ik merk wel dat iedereen die onze financiering doet, dat die het hart op de goede plaats hebben, zeg ik maar even, en de kinderen niet in de kou laten staan. Dus ik ben ervan overtuigd dat we die middelen dan ook gaan vinden. Maar het mooiste zou natuurlijk zijn als dat het niet nodig zou zijn en dat we ook echt in Nederland iets gaan doen aan de armoede en de ongelijkheid. Hè? Want dat geldt natuurlijk voor alle voorzieningen, zoals een kledingbank waar mensen via ons ook terecht kunnen, een voedselbank, een stichting Leergeld. Het mooiste zou natuurlijk zijn dat de inkomenssituatie zodanig is dat gezinnen ook geen beroep daarop hoeven te doen. Maar de kinderen mogen daar niet de dupe van worden en daar zijn wij voor. Nee, het is een heel oud stokpaardje van mij. Ik weet het. Ik zou willen dat de algemene bijstandswet ook gewoon periodiek bekeken wordt over wat hoort er nou in thuis. Hè? Ja. Hoort daar een computer in thuis? Ik denk het wel. Hoort daar een lidmaatschap van een provider bij? Ik denk het wel. Ja. Horen daar fietsen bij? Ik denk het wel. Ja. Horen daar de contributies van de clubjes bij? Ik denk het wel. Maar volgens mij zit het er niet in. Ja, nou kijk, wij vinden ook, hè, we krijgen heel af en toe wel eens het geluid, is het geen luxe dat kinderen, ik noem maar wat, als ze jarig zijn op school ook een keer een cadeautje of een tractatie kunnen uitdelen. Ik ben het helemaal met je eens, dat hoort bij de basis en kinderen mogen niet uitvallen en eigenlijk zou de normale situatie moeten zijn dat mensen of ouders in staat zijn om hun kinderen daarin ook zonder hulp van partijen daarin te kunnen laten meedoen. Menselijke maat en wat ruimhartiger, denk ik. Ja. Ja. Wim, wij proberen ons steentje daaraan bij te dragen. Ja, nee, we hebben een podium om een oproep te doen voor verschillende zaken, geloof ik. Ja, dus als ik het nog een keer mag samenvatten, dank daarvoor. Ben je niet in staat om je kind aan dit soort activiteiten mee te laten doen, zit je onder die norm. En nogmaals, we hanteren de menselijke maat. Kom met ons praten en we kunnen zien wat we doen. Ken je mensen in je omgeving? Stuur ze naar ons door. Zou je in de slappe was zitten, dan is het Stichting Leergeld een heel goed doel. Dat geld komt heel goed terecht. En op de laatste plaats, misschien ook wel aardig, aanstaande zaterdag is er een dag die georganiseerd wordt waarin ongeveer 30 organisaties ook vrijwilligers zoeken. Daar zijn wij ook aanwezig in de garage vlakbij het station, bij het stationsplein. En ook als mensen zeggen, nou wij willen graag uren steken in de Stichting Leergeld om mee te helpen om deze kinderen op te sporen. En ervoor te zorgen dat de goede voorzieningen er komen, dan zien we ook vrijwilligers graag tegemoet in de garage. Maar dat geldt natuurlijk ook voor alle andere stichtingen, waaronder jullie, die allemaal mooie dingen doen en het in Roermond zorgen dat we het wat goed voor elkaar zorgen. Ja. Nou, bedankt voor je komst.
Hou ons vooral op de hoogte, want ja, ik denk dat we de komende tijd, ja, ik hoop het niet dat het nog slechter wordt. Ik ben ervan overtuigd dat de regering het verstand heeft om te zorgen dat de maatschappij niet dat er niet een rumoer ontstaat, laat het zo zeggen. Ja. En dat de mensen in ieder geval niet hoeven wakker te liggen en dat oma niet opgenomen moet te worden in het ziekenhuis omdat ze ondervoed en onderkoeld is. En dat hoop ik gewoon dat we zo verstandig zijn met z'n allen dat dat niet hoeft. Ik ben het helemaal met je eens, Rob. Dank dat we de gelegenheid hadden om dit onder de aandacht te brengen. En ook succes met Roermond Nieuws. Dankjewel. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.